zijn aan je voorgezet. En als die bij jou dan naar binnen gaat, dan val je gewoon weg. Waar je gaat. De zandkant en de visser zijn al onbekend. Die pakken een vis op elk evenement. En als je ze vraagt, heb je ook nog garnalen, dan roepen de vrouwen. Kom ze maar halen. Ja, kom ze maar halen. Is het bijting of vangst, of schelvis of school? Geen idee, maar de smaak maakt je horen dol. En als je dan kijkt naar die velgende vrouwen, dan kan je er niet over. Ja.